Anna-Maria van Schuurman wie de eerste vrouw die het lessen volgen mocht aan een Nederlandse universiteit. Zo werd ze al bij haar lippen vrolijk verneemd en een bekende gast in de kringen van de grootste geleerden en de beste internationale filosofen. Ze wennen een schoft lang in Friesland, in Frenscher en Vjoert. Anna-Maria wie een fromme vrouw. Zo from dat ze haar op lettere leeftijd aansluiten bij een christelijke secte in Vjoert. Maar de zondige vrouw hoe ze doen niet meer te krijgen had. Ze stoor in Vjoert en waterrecht begroet. Nederland, de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden, is hem zelfs in de 17e eeuw volop aan het ontwikkelen. De Gouden Eeuw komt erop. Skipfit en handel bloeien en er is geld voor alle mooie dingen. Leiden en Frensje krijgen universiteiten en letter volg je ook Utrecht en Orensteden. Nederland bevrijdt hem van de Spanjaarden, van de Habsburgers, van de katholieke kerk. Er ontstaat een gevoel van vrijheid in handelen en denken. De Frensche Universiteit krijgt onrein van buitenlandse professoren en filosofen die spreken over theologie en wijsbegeerte. De meesten uit die tijd vinden godsdienst belangrijk. Er wordt een protte discussieerd over de positie die de kerken in de maatschappij innemen moet en hoe je nevens de Bijbel leefje moet. De fromheid had Anna-Maria van Schuurman net van een vreemd. Haar huid is ik als een in. Hij volgt om die reden colleges theologie aan de Universiteit van Frenscher en neemt zijn dochter mee. Anna-Maria had onlees om te studeren. Als ze nog maar 4 jaar is, kan ze al goed lezen en schrijven. Later leert ze Grieks en Latijn, maar ook Hebreeuws, Galdeeuws, Syrisch, Ethiopisch en Arabisch en nog meer talen. De familie van Schuurman verhuist naar Utrecht en daar komt Anna-Maria in een kunde met geleerden en schrijvers uit heel Europa. De geleerden stimuleren haar om verder te studeren. Als eerste en enige vrouw krijgt ze speciale tastemming om de lessen op de universiteit bij te wijden. Daarvoor moet ze wel op een apart plakje zitten, achter een gediend, om haar mannelijke collega-studenten net hoe stuur te maken. Anna-Maria is een baaskunstenaresse en is op een soort vakgebieden supergeleerd. Ze had likwijls, krijgt als een soort orenmeesken, vooral interesse voor theologie, voor godsdienst. Ze komt zelfs in contact met René Descartes, een van de belangrijkste denkers van die tijd. Met hem en mijn oren praat Anna-Maria graag over de uitlees van de Bijbel, over wat je echt leeuwen moet en over de positie van de kerken. Er komen in die tijd heel iets meer theologen die het pluitje voor een zuiverde kerken, die zo precies mogelijk de Bijbel volgen. Ze zwargen van een soort onreist in de bestaande kerken. Gewoon kerkenmanuscripten raad je hielendal verdeeld. Maar Anna-Maria van Schuurman veelt haar goed thuis bij deze zuivere streming. Ze komt in de kunde met een van haar leerders, de Zwitserse Jean de Labadie. In 1669 sluit ze haar bij hem en ze volgens aan. Ze nemen haar zelfs de Labadisten. Anna-Maria docht afstand van al haar bezit, verbrekt de contacten met de geleerde vrienden en wennen tenaai in de commune van de Labadisten. Ze nemen dit het huisgezin. De Labadisten zwalkje trok heel Europa, maar zetten haar in 1674 naar Wijen in Vjoert, net vier van Frenscher. Ik Anna-Maria bedarretjeren. De morgen in het huis in Vjoert werden alle zwart verven en de Labadisten leven in de meest eenvoudige omstandigheden. Ze vertrouwen op de genade van God en ze volgen haar leven met bidden, workjen, bolenbakken en bibelstudies. In 1678 stierft Anna-Maria van Schuurman in Vjoert. Ze is dan 21 jaar. Anna-Maria van Schuurman is gewoon begroeven op het Scherkhof. Haar grijf is net bewaard gebleven. En ons is dat wel spietig, want het geval wel dat krijgt in de grijfkelder van Vjoert de omstandigheden zodanig binnen dat lieken daar net verrotje, maar mummificeren roodje. In het kerken van Vjoert lezen nog altijd een peer van die mummies. De ontdekkers van die mummies denken eerst dat ik de verneemde Anna-Maria van Schuurman daarbij is. Maar spietiger nog is van het lichaam van deze vername en vromme vrouw niet meer waarom te vinden.